Nou, goeie. Goedendag. Hoe is het wat dan? Ik ben even aan het verven. Ja, Zeker weten. het kan even. Ja, mooi waar erbij. Heerlijk. Het wie ik wel een verfkartij, hè? Ja, het is wie won een verfpartij inderdaad. En een beetje aan het restaureren. Dat is ook zo denk ik wat. Ja. Ja. Dus zit het of werkt hier? Of, Nou, het is mijn paken. Oké. Dus en wat klusjes. Ja, Nee. want dan zit het squallen, normaal. Ja, ik zit normaal op squallen, maar ja, hij nou toch niks zoals te dan. Beetje de bar bij werken, toen ons koffie, ook soort dingen. Meestal 3 uur per dag en dan 3 of 4 dagen per week. Want ja, een paar keer een week in omzet, dus. Maar ja, voor mij iets meer wel. Wat bestond opnemen of zo? Ja, wij binnen van hier, wij binnen even bestuur, wij binnen even zien hoe het al je giet en dan Ja. de mensen, Ja. wat zou je doen eens in deze Ja. tijden? Nou, ik doe weinig. Ik heb nergens nog gewoon. Nee? Ja, ik ga heel graag de foyer achter. Ik ging direct even met de hele drugspuit wel en zo. Ik steek er wel wat redelijk op, ik kom direct van bed allemaal. Ja, dat is dit discotheekje. Ja, een hele aparte kroeg, hè? Ja, natuurlijk. Ja, Zelf maken. ik zelf verven. De schilderijen wel, ja. Ja, hè? Ja, natuurlijk. Ja, dat Het kost net wel, dat kost €100 in de uur of zo. Ja. Ik heb het zien in je werk met hand. Ja, Ja. zo. Ja. Maar hoe binnen deze dagen voor jou? Ja, het is waardeloos. Ja. Ja. Hoest hij net te vervelen, maar uiteindelijk verveelt hij weer. Hij hoort al geen nog toch aan. Morgen maar. Manjana. Ja, ja, Komt het in hier? ja. Verdamme, het even saai, maar ik ben snor even uit kan. Maar wat mist je nou het meest? Ja, gezelligheid, hè. Dus als kroegbaas ben je best als jongens even wat meestal om niet heen en zo. Daarom doe ik het nog steeds. Ik ben wat voor jou 70. Maar je hebt nog net het idee om te stoppen. Nee, waarop je. Het meest aan. Beetje achter die geraniums wat op roken. Ik sterf in het harnas, hoop ik. Ja. Jij hebt mezelf ik. Ja, toen ik nog wat jonger weer. Hè. Toen je de snor nog wat grutter. Ja, die snorrekkerlijst nou helpen. Ja? Ja, want ik heb wat niet op een auto en ik was een cabriolet. Rier, ik zit die snor me steeds niet tegen. Nou ja, die hebben wat een band dan ook. Ze hebben wat aan het schilderen. Ik ben koud. Jouw katten hebben. Mijn vrouw is 2 heel niet overleden. Die hier voor jouw katten, die heb ik dus nou. Heb ik een passie. Ja. Ja. Jolanda. De urn zit achter een bar daar. Dan moet ik achter zijn. En mijn foyer hebben. Ja. Dat is ja, dat even zijn. Net zien we natuurlijk. Nee. Dit is een mooi spel, hè? Belloris. Ja, in de orchideeënhoorn. Dit is Loris. Dan heb ik mijn atelier. Mooi rot even, hoor. Nee, ik mag dat hout alles zelf maken. Keukentje erin. Kerstje zelf liepen. Een bullen van werk geweest, hè, dat al te maken. Zit een douche in. Ja, en ja. Maar het atelier, ben je nog vaak wandelen? Nee, Nee? nee. Sinds dat mijn vrouw overleden is, heb ik het niks meer doen. Nee, hè? Nee. Dat heeft zo'n impact dat het... Ja, ik heb negatief is. er nog door, nee. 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 Nou, ken ik het maar weer. Hier. 4 katten eromheen. Dit is ze. Wie is ze? Zijn één krijg je nooit bij je. Nee. Je moet je goed een keer. Ja, 34 jaar mag ik hier. Ja. Nou, wat is het leg voor u? Dit.